Mosken, wie dit, juf. En dan zullen we nou naar de première. De première? Ja, de première die tijdens een reprise is. De Emigrant, wie het zien jullie het grote succes van P24. Wie een night theatercelskip, dat krijgt begoen en maken echt voortdurend vaart met de Emigrant. Nou staan Frederik Smink en Theo Smedes weer op het podium. Maar er zijn wel zaken oors als doe. Zo is er een orenregisseur, Josti, zit ik aan tafel, welkom. En er binnen een nieuwe verhaallijn bijkwam. En ik een nieuwe speler. Maar we beginnen met Jos en Frederik. Fijn dat je hem er binnen, beide. Het verhaal, ik zit er toch even mensen die het net doen. Ik heb het net vaststellen, ik ben heel het Fries en bijwest. Geert oer Siebelt Haas, die dan 60 jaar zeg maar, hè, want zien Elien weer 50 jaar naar Canada gong, groot boerenbedrijf opruchten en hij wie altijd een homesick. Het altijd een homesick geweest en komt dan weer om naar Friesland, toch? En het Heidloon. Onwennig, ja. Dat is het Frieske woord. Ja, we hebben al die getallen vanzelf in dus Holland nou even resetten moeten. Want het weer doet, zien we waarom heeft het heel door 50 jaar verliezen en nu hebben we het door 60 jaar verliezen. En er kom ik wel actuele dingen in. Het stik wat voor. Het relateert ik even naar de culturele haat die er west had. Dus het vernijt hem hier en daar. Alleen nog ik in die getal, maar ik in lietse gebeurtenissen. Maar als je het zien, hè? Zien jullie? Wat krijgt dan? Hoe ziet het dan oors uit? Hoe viel het oors misschien? Ja, het viel in die zin oors dat de accenten in dat stik wel behoorlijk verloren binnen. Hij doet nou het boeteland erop uit emigreren. Omdat er net maar zijn broer alleen nog op zit te koeren en graag boer willen woeren. En dat slag hem net. Dus er speelt nog volle groter meer de leefde in het geheel. Dat nog meer mooi. Okay. Wat ik kneppels, de beste kneppels smikt. Laat ik het zo maar even zeggen. Is dat de hond van Josti? Uiteindelijk? Nou ja, Jos en Bouke. Bouke, maar ook Romke Touring zelfs. Ja, lees dat nog even uit. Hoe ziet dat? Romke ik heb dit stuk gezien. Dat was het eerste stuk van P21 natuurlijk. Bij mij in het dorp in Werkheem. Op volle zaal. Dat vond ik echt heel goed. En dat was schitterend met Frederik en Theo. En toen heb ik tegen David gezegd, goh, David Lelyveld, initiatiefnemer. Van nou, als ik je ergens mee kan helpen, dan moet je me maar eens bellen. Nou, de volgende dag ging hij heel aan de telefoon. En zo is ook die samenwerking begonnen. En toen David zei, waarom doen we dat stuk niet nog een keer? Want ik hoor van een heleboel mensen, doe dat nog een keer. Het is nou 10 jaar geleden. En het is natuurlijk echt wel een heel belangrijk stuk geweest. Toen heb ik gezegd, dat kan je wel doen, maar dat kan je niet zomaar doen. En dan moeten we er ook weer kritisch naar gaan kijken. En in dat materiaal van Romke zit een hele bijzondere liefdeslijn. Maar dat hebben wij nu gewoon wat meer belangrijker gemaakt. Dus je krijgt... Ja, nou ja, dat kan jij het mooiste vertellen. Want dat is de eerste liefde, hè? Ja, het is de eerste liefde. Dus die emigrant, het verkering, mijn famke, werd er echt hem heel noffelijk en thuis bij viel. En dan breekt zij die verkering aan. En dat verrint dan wat dramatischer als in die vorige situatie. Dat waren we een beetje voortmoffelen eigenlijk in dat vorige stuk. En nu komt dat in de volle laag weer waarom. Dat zijn onwennigers die er in Canada. Onwennig van wat wie dat die dubbel zo groot eigenlijk wordt. Omdat die leefde altijd in zijn holle ik om tisket wissel. Een leefde wat hij nooit lijden of echt hij mocht net maar trouwen. Nee. En ja, er zijn heel veel dingen daarna gebeurd, maar dat moet ik nou maar niet vertellen, met meestal een stigma. Maar werd er ook hij hemzelf ook knoeid veel, weet je wel. En ik kan het nooit. Had hij dan spijt of verdriet van het leven dat hij dan net had? Verdriet van een onmacht. En als je graag maar in je wollen en ouders die beginnen partij te loeken en die beginnen het zin in en dat soort dingen meer dan. En zo'n famkje wordt er ik een beetje tussen verwrongen. Ja. Romeo en Julia. Ja. Het is een heerlijk thema. Of niet? Ja, maar dat wie al in dat stuk. Het wierwol. Ja. Maar het krijgt nu een ander accent. En dat is een beetje de magie van als je weer een stuk opnieuw doet met een nieuwe regisseur. En je bekijkt het helemaal fris. Ja. En er zijn ook wat aanpassingen gemaakt door Romke. Ja. Dan kan je de ervaring krijgen dat het soms een hele andere voorstelling lijkt. Ja. Ik bedoel, als je 2 keer een stuk van Shakespeare speelt, dan kan dat voor het publiek een totaal andere ervaring zijn. Dat is een van de redenen dat goede stukken steeds weer opgevoerd kunnen worden. En dat mensen soms 10 keer de Hamlet zien. Nou, zo groot is dan de emigrant ook niet. Maar het is wel
de moeite waard om zo'n stuk weer te zien. En het andere, grote ingreep ook, zat wel in het stuk, is natuurlijk de relatie met de interviewer. In de eerste versie was dat een interviewer uit Sneek met de Turkse achtergrond. Dat hebben wij nu eigenlijk nog belangrijker gemaakt. Door ook echt een acteur, om Amin te vragen, Amin Aitbehi, een Leeuwarder acteur met een Marokkaanse achtergrond, die dat interview doet. En dan krijg je een heel ander verhaal. En dan voel je in één keer, wacht even, de emigrant staat natuurlijk, dat hele stuk staat voor al die verhalen over emigratie. Die zijn van alle tijden. Hè? Dat zeggen we heel vaak tegen elkaar. Ja, maar als we met Amin hierover praten, over zijn achtergronden en zijn verhalen van zijn familie, dan denk ik, ja, dit is een universeel stuk. Het gaat over 60 jaar geleden, maar het gaat natuurlijk ook over vandaag. Ja. En letterlijk, als jullie de scène hebben over de eerste liefde, en dat is precies wat dan de jonge interviewer Amin deelt met Siebold, dat ze allebei een ervaring met een eerste liefde hebben. Ja. En dat is zo universeel als het maar kan zijn. Dat vind ik een heel erg echt bijzondere ervaring om dit stuk nu weer te doen. Wij zitten steeds meer in de trend van, het wordt steeds meer. We maken een helemaal nieuwe voorstelling. Wordt het beter misschien wel? Frederik, wat vind je? Nou, we zitten nu nog niet op het moment dat we denken dat het beter is. Want we hebben juist er een troll op. Nou, het rammelt aan alle kanten nog. Dus, Zeg jij dat nog, hè? Ja, zeg je dat. En dan eerst ik wel alle macht ervan. Je komt met Pine Holle thuis. Maar dan moet alles even wel wat resetten worden. En dan denk je bij jezelf, dit weer wel oké, dat weer wel oké. Ja. Daar zit ik nou heel zwak. Maar de regisseur heeft nog wel vertrouwen, toch? Als je de uitdoelpunten eraf trekt, dan... Ja, kijk eens wat George al tegen. Had ze net scoren, winnen we 2-0. Ja, leuk. Nou, dat is bemoedigd enorm. Ja, maar, en dat is ook heel erg nodig. Maar als het dan niet erop instelt, maar een troll lopen, dat we nou al op het niveau zitten van hoe het weken. Nee, dat is nog niet zo. Dus, maar het is voor de Fries die er komt wel heel belangrijk om te weten. Het is net een cassettebandje of een videoband van 10 die we erin drukken en dan krijg je hetzelfde. Want dat moet ze wel even onthouden. Dus. Ja, nee, het is heel logisch. Ja. En wel leuk natuurlijk. Ja, en het hele decor is zo. Voor een decor is er niet meer. Er is nou een nieuw decor maken. Een heel donker decor. En multifunctioneler. En Jos heeft het hier en daar strakker maken. Ja. Ik denk dat we toen nog meer tafeltjes alle gedel zetten. En stoeltjes en dat soort dingen. Meer bankjes. En dat we nou volle behinder. Je zit er nog wel nog in de lieds. Met de première dan is Snitstheater. Maar je begint nog wel gewoon Zeker. Maar dat is natuurlijk de kern. Dat is de kern van Pier 21. Dat maakt het ook zo mooi. Zoals bij Fjouwer. Ja, daar met het op beginnen, maar iets moderner. We zullen laatst komt Theo erbij. Theo die gruwelijk druk had met vloed en al oren zaken. Ik weet net hoe je hem dit al hier bij elkaar passen. Al die spelers trommelen. Ja, we hadden gewoon les van dat hij fluid had. Ja? Dat is, maar ze zijn best succesvol, want dat is wel mooi, hè? Want Theo is misschien nu al een begin van zijn carrière, hè? No. Waarom wordt het nou uitverkocht? Het is alleen Lemmer, dat het Theo verzwargen. Dus. Hey, we zullen even naar muziek harkje. Dat hebben we nog. Dat is belangrijk, hè? Belangrijk, die muziek en de emotie daarin. Boukje Wietsma, de tekst en Frederik Kleestra zongt het. Ja. Clara Roelman heeft dat geprobeerd. En waar mag even op letten? Wat is de emotie hierin? Ja, dat is even... Ik weet niet of je het nummer aan het begin of in het midden doet... maar de tekst vind ik ook heel erg mooi. En dat vertelt toch wel... het lied van het Langs me. Je moet maar even luisteren. Ja, hark je er nooit. Het gevoel van onwennigers, dat zit er zo. Dat zit er zo mooi. Ja, dat is het. Jos, Steve, bedankt. Theo die komt op plak en heren lied van Langs. Dat ik ouder werd, komt alles dichterbij. Jeres met haar stem, viel haar warme handen, de roning van haar jermen. In het hoest ik hier een stuus weer, is geen plak voor mij. Het vele kleed, de stwollen, de oude degelkast en aan de hege kapstok, heid zien witte jas. Drippen van de goten, drippen op de vlier, drippen op mijn wangen. Jongje weet hoeveel. Alle dagen werk, kist op mij beginnen.
is zonder trainen. Wat ze van die zee, ze rekken hij net meer. Al die vrede worden doen het meer zeer. Lied van Langsme te jaren dus in De Emigrant en ook de Nij-versie. Theo, daar bist erbij kwam, Theo Smedes. Heeft een belangrijke rol in het stuk. Want er bist de zon die het achterbleut, hè? Begreep ik. Klopt. En ek wrakselt. En ik wrakselt. Dat zou zo'n goed theaterstuk een wrakseling in zitten. Maar wat is die wrakseling? In de Nij-versie. Ja, nou, dat is wat baseert ook op de vorige. Maar wel voelde meer dat er een nijleven aan de andere kant van de oceaan is. Dus het is een beetje een soort spiegel van Siebold. Dat die zon eigenlijk naar Friesland West is. Een periferie. Maar culturele haast. Maar de culturele haast. En ontdekt van, ja, dit is het land dat mijn past. Hier wil ik weer waarom. Ja. Dus eigenlijk... ik weer waarom. Want nou, waarom? Maar hij je hebt nooit West, toch? Ja. Maar wel de West. En ik denk, ja, maar dat is mijn takkomst. Daar heb ik ook dus in. Ja. Dus eigenlijk hetzelfde verhaal eigenlijk als je in Heid, maar dan het paard waarom. Ja, hoe is het om nou bij elkaar weer op het podium te staan? Je hebt zien hier Lien bij hem starten. Wie is dat toen echt een broekje nog? Ja, zeker heb ik nog een broekje. Theo, die bullig om door rot, jongen. Het zie je weer verlien. Want dan hij en David Lelyveld, die gingen dan in de vrachtwagen ergens binnen. En dat was toen middags al uitladen en spul ophingen, lampen pleertsen, hut even eten. Dan kwam ik met het autootje jongen zetten. En dan hier Theo al een dag ham. We spreken. En dan mag er al die rol naar spelen. Want hij speelt net alleen een mission, maar hij speelt ook degene die een bed and breakfast heeft. Dus, en doe de boel weer opbreken. En doe de boel weer opbreken. Nee, dat wie wil een beetje een beetje pionieren. Dus dat wie wil het begin. En maar Frederik, ik bedoel net samen. Ik bedoel, ik ben opgegroeid met Siebe Satelliet. En de vaststelling van theater. Dus dat biedt natuurlijk een bijzonderheid om mij zo'n acteur op de hield te staan. Wat heeft geleerd eigenlijk? Is er één ding geweest die eruit pikken is? Nou, dat heb ik echt naar die zien die heel oorsdien. Of naar die periode oorsdien. Of doch ik nou oors? Oh, ja, Savolle. Ik haast niet. Ja, maar dan moest er één uitkiezen. Misschien wel heel dicht bij jezelf wijzen, denk ik. Hoe het Freek speelt, is bijvoorbeeld heel natuurlijk. Ik kan het heel dicht bij hemzelf horen. En dat vind ik een hele mooie manier, een ingang om dat echt bij jezelf op te zieken. Om het zo geloofwaardig en zo dicht mogelijk bij jezelf te zieken. Ja, je speelt altijd wel een rol vanuit jezelf, you know? Je eigen materiaal weet maar toch. Je eigen herinneringen, je eigen pijn, je eigen verdriet, je eigen willen, je eigen omstandigheden. Die broekje om die rol gestalte te gaan. En dan is het, wat Theo ik bedoel, dan is het wel mooi dat die tekst zodanig komt. Dat stinkt van, hij bedenkt hem ter plekke. En net van, hij had er al 2 maanden zitten te leren. Maar hij komt uit je holle bij Roegelin. Zat je het eigenlijk wollen. Dus voor dat, nou ja, daar ben we wel heel bot maar aan de gang. Ja. Om op die manier te doen. Ja, want Jos zei tegen mij, Theo speelt het meer naturel nou. Ik wil het natureler, zei maar. Wat ik bedoel, als het vergelijk is met mijn doel, is dat ook wel oorzer, misschien vol meer toe doen in het zin van Freek, de rol wat oorzer, wat lietse deel zetten misschien. En nou wat meer exiekie van, hoe kerst het die eigen verhaal erin ook wat belangrijker mee te zien. En dus misschien ook wel wat natureler en dichter bij diezelfde. Ja, ik ga ook klauwen, hè? Want Amin en hij, die vroten als gekken op dat toneel om. Dus ik sta in de blue. Het wordt een heel... Ja, maar het is wel heel bijzonder. We willen het zien hier verder. Maar het is ook heel gek om mij dat naaie verhaal dwalen te wijzen. Ja. En tegelijk ook wel weer dat je waarom schakelen naar hoe het zien hier weer. Ik bedoel, alle herinneringen en de uw reis, dat komt eigenlijk wel weer waarom. Het is een hele gekke... Wat heel mooi is, Rolf, er is een scène in. Die je eruit halen. Er was een gevecht tussen hij en mij. Als een vreemde cafébezieker. Die heeft eruit halen. En er is een orenscène voor inkomen. Dat is de confrontatie met mijn broer. En Theo moet dan opeens een hele oudere man spelen. Nog ouder als ik. Nou, dat zou toch wat. En dan hebben we een soort confrontatie. Die confrontatie, die zit ik wel wat in het stik. Maar zonder als die broer sjost. En nou, in dit stik, sjost die broer. En dan de eerste simpel korte keer. En... Hoe gaat dat dan? Ja, nou, dat gaat soms heftig en soms even voorzichtig. En soms heeft elkaar haastbeet en soms haast heel dagbeet.
Alleen wat op de tafel heen. Ja, hij moet vooral incasseren, weet je? Ja, hè? Ik op een andere manier, maar hij... Als speler is het natuurlijk geweldig om om het werk te wijzen. Ja. Om mijn rol aan te wijzen. Ja, ik bedoel, ik denk dat het geen enkel probleem wordt om al die plakken weer vol te krijgen. Dus daar zit ik wel weer druk op, hè, van Jim. Ja. Viel je hem dat ik? Ja, Jos die vertelde mij dan kreeg van Lemmer weer uitverkocht of zo. Ja. Dus Dat komt eruit, door vloed. Hij heeft toch echt een hele mooie vaststelling maken. Nou ja, en ik geloof dat Heerenveen al een paar plakjes of zo. Dus het begint wel wat erin. Dus ja, en ik zit daar eigenlijk net zo mooi. En ik denk, stom wat het spelen. Het staat er klaar voor. Liet ze 44 voorstellingen wat bent. Ja. Nou, het is 4 uur in de week en het rechtje krom en we gaan er zijn om en we hopen dat we meestal van maatje kennen. En echt voor de Friesen, hè? Want dat kan ik me goed vaststellen. Die generatie die dat misschien nog mooi maken heeft. Van de omkes die het voortgongen en misschien nou weer eens waarom komen. Of de broer of familieleden. Hè? Dat is natuurlijk wel minder aan het winnen. Ja. We matten echt naar die orenkant van dat immigratie daar om dit verhaal levendig te houden. Maar ja, het is toch zo actueel. We zien nou eens even wat er in de wereld gebeurt. Een emigrant, wie een man die wordt toch naar een plak heen, werd er het beter krijgen. Werd er een beter bestaan hier, een ander perspectief. De hele wereld is op het heden aan de gang om op plakken een beter perspectief te zoeken. En we hebben er niet altijd servies maar uit die land te vol met vluchtelingen, of met mensen die heen emigreren willen, of mensen die wijken ergens naar Nieuw-Zeeland of Oekraïne, waar ze maar heen willen. Maar het is van alle... We zitten midden in het hele Westbeveld. En wat wij ongevoel vielen in dat stik, dat die jongens die het onderwijs binnen en die famkes en die bandjes, overal in Europa, Afrika, die hebben dat heel vaak onwennig wijzen van, wij maken hier onzeker, hoe red ik het, wist wel. En dat komt in het stik ik voor. Ja. En je ken ik maar verder, hè? Want je zal ik naar Italië om het te spelen. Ja. Udine, wat ik zei ze. Ja. Maar wat zoest al en dit stuk beide? Of, Nou ja, wat zoest Klaasje Postman en ik die ben erheen gegaan om wat zoest op te starten in het Verlaans. Dat is een taalgebied ter boven Venetië in Udine. Of Udine. En zo'n 100.000 mensen praten dat weer. En er zijn 2 acteurs die zijn ondergang om dat stuk te leren. En we hebben een soort rampregie. En Jos die gaat er 1 november heen om de eindregie te doen. En dan geven we het karken van Pier 21. Maar het vrachtwagentje, dan rieden we daar ook heen om de emigrantie te laten met een Italiaanse boventiteling. ja, dus dat Ja, het rekkert in ieder geval een heel soort mensen. En ik verwacht je dat ik die 44 keer wel barren zal. Fijn dat je hem er wien hier om voor u te zien op de première. Die is op zo'n 20, wat ik zei, zo'n 20 oktober, Theatersnits. Ja. Soort willen? We hebben de 19e en de 20e oktober hebben we al een try-out in Wergen. Daar kennen we mensen bij. Bij de Bittler, hè? Is dat? Ja. Mooie thuiswedstrijd voor beide, toch? Of net? Beide. Ja, Jos. Precies. Fijn dat je hem er wien. Dank. Okay. En een soort willen. En ik wil